Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En wij nodigen mensen uit in de studio met passie. En deze keer passie voor voortgezet onderwijs. En we blijven dicht bij huis, in Oostburg, het Swing College. Hartelijk welkom, Mirjam van Schoonhoven. Dankjewel. En de voorganger van Mirjam, Frank Neefs. Welkom. Ja, dankjewel Jan. Mirjam, eerst gefeliciteerd. 1 augustus ben je rector geworden van het Swing College. 1 juli eigenlijk al. 1 juli eigenlijk al. Oh, ik had ergens gelezen 1 augustus. Nee, 1 juli. 1 juli? Maar wij hebben nog een maandje gedubbeld. Ah, Ja. En bevielt dat? Ja, dat was heel fijn. Ja. Ja, zeker. Oké, en Frank, jij bent gestopt. Je hebt nog een mooi afscheid gekregen, komen we straks op terug. Ja. Oké, Mirjam, waar ben je geboren, waar kom je vandaan en hoe ben je zo gekomen bij het Swing College? Geboren in Vogelwaarde. Oké. In Terneuzen gewoond tot 10 jaar geleden en daarna naar Middelburg verhuisd. Ik kom eigenlijk uit de zorg, de spoedeisende hulp in Terneuzen in het ziekenhuis lang gewerkt en 15 jaar geleden het onderwijs ingerold. Veelal in het beroepsonderwijs, volwassen educatie gezeten en nu het voortgezet onderwijs. En mag ik weten welke opleiding je gedaan hebt? Ik heb mijn leraaropleiding verpleegkunde gedaan, uiteraard nadat ik uit de zorg kwam. En een master in public en non-profit management. En waar was dat? In Tilburg bij TIAS. Oké, Dus, TIAS, ja, TIAS, ja, dat ja. ken ik. Ja. Ja. Oké. En Frank, waar kom je vandaan en hetzelfde verhaal? Ja, ik ben geboren in Breda, al in de vorige eeuw, dus dat is al een tijdje terug. Maar dat geldt voor ons allemaal, Ja. denk ik. En heb een carrière gehad met allerlei zaken in het onderwijs gewerkt, maar ook een nationale sportorganisatie, welzijnssector, mijn eigen bedrijf gehad en ook in het middelbaar beroepsonderwijs gewerkt. Dus van alles en nog wat gedaan. En wanneer ben je rector geworden van het Swing College? Ik ben 7 jaar bestuurder, algemeen directeur van het Swing College geweest. Dus dat is inderdaad 7 jaar geleden, 2012. Ja. Nou heb ik een vraag, want sommigen zeggen ik ben rector, en anderen zeggen ik ben directeur, en anderen ik ben schoolleider. Wie kan ik vragen wie dat het beste uit kan leggen wat het verschil is? Nou, dan kan ik uitleggen. Een school zit tegenwoordig in elkaar meestal net als bij een bedrijf. Je hebt een raad van toezicht en die houden toezicht op de bestuurder van de school. En die zijn uit het bedrijfsleven en zo? Die kunnen uit de maatschappelijke sectoren komen, bedrijfsleven, in ieder geval diverse samenstelling. En die stellen de bestuurder aan en dan heb je op een school vaak een aparte rector of algemeen directeur, maar net welke benaming je naam geeft. En daaronder zitten vaak nog een aantal andere directieleden. En dat zijn dan directeuren? Dat zijn dan directeuren en die worden weer aangesteld door de bestuurder, algemeen directeur, zeg maar op dat moment. Ja. Dus zo zit het vaak op een school in elkaar. En bij het Swing College, omdat dat niet zo'n hele grote school was, was de functie van bestuurder en algemeen directeur in 1 persoon vertegenwoordigd. En dat was ik dan. Mirjam is nu echt de rector geworden van het Swing College en het bestuur van VO Zeeuws-Vlaanderen na de fusie van 1 augustus vorig jaar. Ja, dat zijn Pieter Witte en Steven van Ispen. Oké. Ja, dat is het college van bestuur dan. Ja. En dan, over welke scholen praten we dan? Voor augustus 2018 waren er verschillende scholen. Ja. Kun je die even noemen? Ja, in Hulst, de praktijkschool Hulst en het Reinaard College met 2 vestigingen voor het VMBO en HAVO-VWO. Dan had je de Rede en het Zelderen-Steeland College in Terneuzen en het Swing College in Oostburg. Oké, prima. Nou, in augustus 2017 is er een bijeenkomst geweest. En Peter van der Ploeg heeft dat een beetje geïnitieerd. En ik zat ook in de zaal. En jij ook in ieder geval. Was jij er ook, Mirjam? Nee, toen was ik er nog niet. Nee, nog niet. Zullen we er even naar kijken, Ja. want daar hebben we toch wel eventjes wat beelden van. Nou, welkom allemaal. Ik ben zeer verheugd met deze hoge opkomst. Dat geeft de burger moed, zou ik zeggen. Allereerst een kleine opmerking. Ik ben geen ervaren spreker. Dus het kan zijn dat je mij niet altijd verstaat. Maar hetgeen wat ik ga zeggen komt wel rechtstreeks uit mijn hart. Want ik ben 14 juli jongstleden ben ik gebeld. Tenminste ontving ik een bericht omtrent de financiering vanuit Den Haag. Dat die niet doorgaat. En ik werd toen ontzettend boos. Nou, Peter van Ploeg heeft toen het initiatief genomen. Kun je nog even nadere toelichting geven?
Ja, want toen was net inderdaad het begin van de zomervakantie dat het nieuws naar buiten kwam dat het Swing-college onder aangepast financieel toezicht zou komen en failliet dreigde te gaan, omdat we gewoon te weinig geld hadden, te weinig leerlingen en te weinig inkomsten om een brede scholengemeenschap in Oostburg overeind te houden. Nou, dat is toen het startpunt geweest, die bijeenkomst waar Peter Verploeg ook het initiatief toe heeft genomen vanuit de oudergeleding van het Swing-college. En dat heeft een volle zaal toen opgeleverd, midden in de zomervakantie was dat. Dat heeft een handtekeningenactie, is toen van start gegaan om, dat was meer dan alleen maar een schooltje wat failliet dreigde te gaan, want het ging om de leefbaarheid van West-Zeeuws-Vlaanderen. En dat is toen een olievlek geworden die inderdaad flink is uitgedijd. En er is toen ook veel aandacht van pers gekomen, zowel de landelijke krant als NOS Televisie en de andere programma's hebben er ook aandacht aan besteed. En het was ineens toen een item van, kan er inderdaad door krimp en teruglopend leerlingenaantal zou dan een school kunnen omvallen en dan inderdaad de school kunnen verdwijnen uit een gebiedsdeel. Ja. En de bedrijven hebben zich daarachter gesteld, want stel er is geen middelbare school meer, welke werknemer wil daar dan nog wonen? Want die kinderen moeten natuurlijk wel naar school, net als je een ziekenhuis dicht bij de hand moet hebben en een aantal basisvoorzieningen. Nou, dan valt onderwijs, basis en voortgezet onderwijs valt daar ook gewoon onder. Ja, en dat is een taskforce en dat heeft geresulteerd dat er in augustus 2018 is er een plan uitgekomen en ook bewerkstelligd. Hè? Ja. Misschien dat je dat ook even toe kunt lichten. Dat klopt. Er is toen een club met wijze mensen opgericht om dit probleem toen aan te pakken. Dat heet dan met een mooi woord een taskforce. En die stond onder leiding van René Smit, ook werkzaam binnen Zeeuws-Vlaanderen. En die hebben een plan gemaakt samen met alle besturen, raden van toezicht ook. En dat was het redingsplan wat we met z'n allen hebben voorgelegd bij het ministerie ook en bij de provincie en bij de 3 gemeenten in Zeeuws-Vlaanderen. En die hebben dat toen geaccordeerd. Dat is toen net voor kerst geweest, 2017. En dat betekent dat er ook inderdaad extra financiën kwamen om van A naar B te komen. De zogenaamde transitiegelden. En die zouden beschikbaar gesteld worden als we een goed transitieplan zouden voorleggen. Nou, daar hebben we toen in 3-4 maanden met z'n allen heel hard aan gewerkt. Dat plan lag er en dat heeft geresulteerd in een fusie van de 4 scholen die ik daar straks noemde. De 4 besturen moet ik eigenlijk zeggen, en de 5 scholen. Tot voortgezet onderwijs Zeeuws-Vlaanderen per 1 augustus 2018. Ja, en dat is de huidige situatie, Mirjam. En hoe zijn de scholen nu genoemd? Het Reinhard College praktijkschool is gebleven natuurlijk. Lodewijk in Terneuzen. Dus dat was de combinatie van die 2. Zelfrust en Oude Vaart. Ja. Het Lodewijk College en wij zijn nog steeds Swing-college. Ja, nou goed. Dus dat heeft natuurlijk nogal wat haken en ogen gekost natuurlijk om dat zo te bewerkstelligen. De financiën, wie kan ik daar het woord over geven? Je hebt het al even genoemd, Frank. Ja. De financiën inderdaad, er is een transitieperiode afgesproken om inderdaad de fusie ook te realiseren natuurlijk. Daarnaast om een onderwijsmodel met elkaar gezamenlijk in Zeeuws-Vlaanderen op te zetten waar dat toekomstbestendig en duurzaam dus is. Nou, dat kost natuurlijk allemaal extra geld en ook om in ieder geval het personeelsbestand daar waar maatregelen nodig zijn en waar die in ieder geval ook te kunnen realiseren. Er was een fusie nodig van de scholen ook echt daadwerkelijk in Terneuzen. Nou, dat kost allemaal behoorlijk wat geld. Nou, dat is ook beschikbaar gesteld door de verschillende lagen van overheden. Het ministerie van OCMW, provincie. En die hebben daar weer voor ook weer krimpgelden inderdaad gekregen. En de 3 gemeenten hebben ook allemaal hun bijdrage geleverd. En met die pot geld, zeg maar, kan in 4 jaar van 2018 tot 2022 die transitieperiode doorlopen worden. En dan ligt er een eindmodel van het onderwijs. Dat is dan echt ingevoerd en doorgevoerd. Dat breidt dan op alle scholen. En dan zal er het jaar daarvoor samen met de overheden geëvalueerd worden om te kijken van moet er nog wat geld extra bij? Waarschijnlijk zal dat wel zo zijn. In ieder geval in de begroting, meerjarenbegroting hebben we dat ook al aangetoond. En op dit moment ligt er een wetsvoorstel in de Tweede Kamer voor scholen in krimpgebieden. En dat kan daar mogelijk dan weer een oplossing voor bieden. Helemaal goed. Ja. Mirjam,
Kom je nu in een gespreid bedje? Of is het, Nee. lijkt er wel op, hè? Nou, zo klinkt het. Nee, ik kom niet in een gespreid bedje. Maar er is wel heel veel gedaan de afgelopen heel goed, 2 jaar, zeg maar. En dat merk je aan van alles. Hè. Je ziet ook dat medewerkers enorm hun best doen om onderwijsvernieuwingen tot stand te brengen met elkaar. En dat is fijn, want mensen zijn heel bereidwillig. Iedereen wil graag dat die school hier behouden blijft en dat er goed onderwijs wordt gegeven. Dat er goed onderwijs werd gegeven was ook al een feit, hè, want de rendementen zijn gewoon ontzettend goed, zeker het afgelopen jaar. Dus daar zijn we heel trots op met z'n allen en dat willen we graag voortzetten. Dus het is zeker geen gespreid bedje, er is nog heel veel te doen. Ja. Maar deze weg die hebben ze goed bewandeld met elkaar. Dus tot 2022 is financieel gedekt. Hoeveel leerlingen praten we ongeveer? Ja, op dit moment hebben we er 763. Op het Swin College? Op het Swin College. En die andere scholen? Lodewijk rond de 2400 en 1200 bij het Reinaard. Praktijkschool ook nog een 100 leerlingen. Ja, dan komen we ongeveer op 4.500. Ja, als jij snel gerekend ja. hebt, dan maar ik heb ook zeker gehoord van Peter Verploeg dan, dat er 600 mensen van de basisscholen in België zitten en ook 600 van de middelbare scholen. Is daar nog veranderingen opgetreden? Want Peter heeft toen ook verteld dat ze testen deden om iets uit te proberen. Ja. In Klingen geloof ik en zo. Zo'n startgroep, hè? Ja, hoe werkt dat? Nou ja, wat je ziet is dat leerlingen eigenlijk al vanaf het basisschool in België terechtkomen. En dan komen ze bijna niet terug, wel een enkeling hoor. Maar als ze eenmaal in België zitten, volgen ze daar het schoolsysteem verder. Dus wat ze proberen is met startgroepen om te kijken of ze een dusdanige opvang kunnen creëren dat ze binnen de eigen regio zeg maar behouden blijven en niet de grens overgaan. En die startgroepen die draait in Sas, als ik me niet vergis, hè? Klingen, Sas en waar hebben we nog een? Volgens mij bij jullie Aardenburg? Nee, Ede. Nee, Oh, Ede, ja oké. Ja. Oké. En tot 2022 is het dan gecoverd en daarna? Enig idee? Ja, daarna is precies wat Frank zegt. Er liggen wetsvoorstellen om in ieder geval ook voor die scholen. Ja. En hoeveel dat is en hoeveel extra geld er komt, dat is natuurlijk nog niet bekend. Ja. Zeg, en wat doen jullie komende jaren, wat jullie afgelopen jaren ook gedaan hebben, om leerlingen, hoe dat er op universiteiten gewerkt wordt en zo? Hebben jullie wel eens van die dagen dat er leerlingen die bij jullie afgestudeerd zijn, vertel? Ja, we hebben wel een terugkomavond, noem ik het dan maar, waarbij leerlingen die op andere scholen zitten komen vertellen hoe het is om te studeren. Dus die hebben we zeker. 1 keer op een jaar doen we dat. En verder zijn we binnen de onderwijsontwikkeling wel heel erg aan het zoeken en het kijken of we nog op andere manieren met het bedrijfsleven het onderwijs aantrekkelijk kunnen maken. Ja, ik heb iets gelezen van september dit jaar dat jullie naar het Scheldertheater gaan. Naar het Scheldertheater. Ja, er wordt een bijeenkomst gedaan. Ja, voor de hele... dan weet jij denk ik meer van dan ik. Nou Frank, vertel me. Maar, voor het personeel bedoel je? Of gewoon van het bestuur uit? Want er is nog een avond een bijeenkomst in september. Ja. Voor de bestuurders en ook bedrijfsleven inderdaad. Maar we hebben ook al in mei vorig jaar hebben we ook een bijeenkomst gehad met het bedrijfsleven. De overheden, de gemeenten waren daarbij betrokken. Instellingen waren daarbij betrokken om in ieder geval het onderwijs zoveel mogelijk inderdaad vorm te geven in Zeeuws-Vlaanderen samen met de omgeving. Dus inderdaad, de omgeving komt naar binnen toe, maar ook andersom dat we naar buiten gaan. En een van die zaken is dat onze docenten ook, ik zeg nog onze docenten, want dat zit er nog steeds een beetje in, dat de docenten ook inderdaad een dag gaan stage lopen bij bedrijven en instellingen. En ik weet zo niet de datum even uit mijn hoofd. 1 oktober wordt er wordt een van die dagen. Ja. Helemaal goed. Roots, dat zegt natuurlijk ook veel, hè? Ja. Kunnen we ook even toelichten wat samenwerking is? Nou, Roots is inderdaad de groep, zeg maar, alumni. Degenen die hier vertrokken zijn vanuit Zeeuws-Vlaanderen. Nou, die gaan vaak, het mbo, die gaan niet zo ver weg, vaak aan de overkant natuurlijk. Maar HAVO, VWO leerlingen, die gaan vaak verder weg. Hogescholen, universiteiten. Nou, dan om de binding wat met Zeeuws-Vlaanderen te houden, organiseert die club een aantal activiteiten. Ja. En daar zijn ook vaak bedrijven bij
die dan ook daar een lezing komen houden of een film laten zien wat voor werk er allemaal in Zeeuws-Vlaanderen is. Want ja, het is gewoon een feit dat nog steeds de meest overspannen arbeidsmarkt van Nederland, die is in Zeeuws-Vlaanderen. Dat betekent we hebben heel veel banen, er is heel veel vraag naar mensen en eigenlijk te weinig aanbod. Dus ook voor hoogopgeleide jongeren die inderdaad hun diploma hebben gehaald, is hier volop werk. En het is natuurlijk, blijft een prachtige omgeving om naast het werken ook te wonen. En we hebben heel veel voorzieningen natuurlijk bij de hand. En ook het voortgezet onderwijs blijft ook tot in jaren bestaan. Dus waarom zou je niet terugkomen? Nou Mirjam, er zijn natuurlijk ook heel veel leuke dingen op school, hè? Ja. Zoals een bonte avond of zo. Ja, zullen we ook even naar kijken? Ja, fantastisch, hè? Ja. Ja. Nou, de bonte avond is altijd een groot succes, hè Frank? Ja. Hoeveel jaar... Hij heeft al zo 18 keer geweest. Daarvoor waren het musicals. En het is een van de hoogtepunten vond ik altijd van het schooljaar. Omdat talenten van leerlingen inderdaad is op een hele andere manier letterlijk over het voetlicht komen. Met zang, dans, acrobatiek, toneel. En altijd een smullavond vind ik om naar te kijken. En familie kwamen altijd kijken op zaterdagmiddag ook de Okkernoot. En die vinden het ook altijd fantastisch. Dus dat is, vind ik altijd, naast de kennis die we op scholen zijn dit soort vaardigheden en dingen, talenten, dat die ontwikkeld kunnen worden, ook erg belangrijk. Nou, dus Mirjam is wel iets om mee door te gaan. Ja, zeker. Want het is ontzettend leuk om te zien hoe die leerlingen op een andere manier op school bezig zijn met leuke dingen, hun talent kunnen ontplooien. Nou, dat is fantastisch. Ja, dus maar dat is natuurlijk een beetje ludiek is dat natuurlijk. Maar jullie hebben natuurlijk ook serieuze zaken. En dat is een open dag. Ja. Daar hebben we ook een filmpje van. Nou, leuk. Zullen we even kijken? Gaan we doen. Goedenavond. We zijn nog steeds op de open avond van het Swing College. En wat doet u hier? We zijn hier bij biologie, zoals je kan zien. En we laten de leerlingen en de ouders zien wat je de komende jaren, als je hier op school zit, wat je allemaal voorgeschoteld krijgt op het vlak van biologie. Nou, in principe kan je ieder moment naar buiten gaan, want er is altijd wel wat te zien. In het voorjaar hebben we een themaweek en daarin participeren heel veel verschillende vakken. En biologie gaat dan onder andere naar buiten toe met een schepnetje en een emmertje. En dan gaan we hier in de kreken scheppen en kijken wat er allemaal in leeft. Dat bekijken we hier onder de microscopen en dan maken we een werkstuk over. Nou, de film van de open dag was ook heel mooi. Mirjam. De open dag was een groot succes dit jaar. Daar hebben een heleboel mensen enorm hun best voor gedaan om daar net een iets anders concept aan te geven. Hè. Op de dag komen dan leerlingen van de basisscholen alles meedraaien. Daar hebben we al getracht wat vakoverstijgend, dus wat integraal lessen te geven. Dat er vakken van verschillende secties bij elkaar aan de slag zijn gegaan. Dus dat vonden ze ontzettend leuk. En s'avonds konden die kinderen van de basisscholen nog een keer komen, maar was de school ook geopend voor de hele omgeving. Vaders, moeders, opa's, oma's, mensen uit het bedrijfsleven. Het was druk, het was erg gezellig, het was zeer succesvol. En voordat we naar de afsluiting gaan, hoe doen jullie nou met de afstanden? Hè? Want hebben jullie daar ook nog iets voor? Dat je zegt van, dat je bijvoorbeeld iets concentreert bij het Swing College en dat anderen die lessen ook op afstand kunnen volgen? Nou, dat is wel een beetje waar nu onderzoek naar wordt gedaan en wat uitgerold gaat worden. Hè? Het extended learning, waarbij alle scholen een klaslokaal gaan inrichten om ervoor te zorgen dat je op afstand onderwijs kan volgen. Dat moet allemaal nog gaan draaien in een proef, dus zover zijn we niet, maar die plannen die liggen er wel. Oké. En dan Frank, wat is jouw plan?
Nou, ik ben 1 augustus weer zelfstandige. Ik heb hoe een eigen heet- interim en Ja. adviesbureau weer. FN Innovation, Frank Neefs Innovatie. In goed Nederlands. En men kan mijn expertise inhuren en dan krijg je mij aan tafel te zitten. Nou, helemaal goed. Maar voordat we het helemaal afsluiten, er is een prachtige film gemaakt van jouw afscheid. En Pieter Witte, dus voorzitter nu van het college van bestuur, die heeft echt een toespraak gehouden. En ik had de rillingen op mijn lijf. Ik dacht, dat is wel zo mooi. Zoiets ga je natuurlijk niet van jezelf zeggen, want je had me gezegd. Maar het was wel heel mooi. Het duurt 9 minuten, maar een gedeelte halen we eruit. En ik denk dat we daar mooi mee kunnen besluiten. Zeker. Ja, zullen we dat zo doen? Uitstekend. Mirjam, veel succes. Dankjewel. En we zien Bedankt elkaar. dat jullie mochten komen. Ja, Ja. zeker. Frank, Bedankt. We hebben ook altijd open gesproken, Frank, met z'n vieren, maar ook jij en ik, van ja, wat er komen gaat aan oplossing, heeft gevolgen voor onze posities. Daar hebben we altijd heel open over gesproken. Dat was niet die beruchte roze olifant in de hoek, waar we met een wijde boog omheen hebben benoemd. Als die bestuurlijke fusie er komt, staan onze banen als eerste op het spel. En toch heb ik nooit enig moment ontdekt waarin jouw persoonlijk belang daar een rol in speelde. Want jij bleef het Swing-college met stip op één zetten, je bleef daar aan handelen, je bleef daar hard voor ijveren. En uiteindelijk is de oplossing gekomen. Toen heb je wel de keus gemaakt om te stoppen. Terwijl er wel een plek was voor in de organisatie. Als je dat gewild had, zei je van nee, het wordt voor mij tijd voor een nieuwe uitdaging. En die ligt nog niet zomaar voor het grijpen. En dat betekent ook dat je ook durf hebt. Maar durf is gebaseerd op zelfvertrouwen en het glas dat 3/4 vol is. En in de wetenschap, ik moet met mijn kennis en ervaring toch wel ergens anders een mooie uitdaging zien te vinden. Je hebt jezelf omschreven als krimp-expert, maar je zegt, ja, ik zou niet weten welke oplossing in Nederland nog gezocht moet worden die ik al niet in beeld gehad heb of in de praktijk ervaren heb. Ik weet zeker dat je veel te bieden hebt vanuit je kwaliteiten, maar zeker je ruime ervaring en zeker de persoon die je bent. Aardenburg ligt wat excentrisch. Dus in het land werk zoeken, ja, dat gaat inzet en tijd verder. Ik weet dat je ook over de grens kijkt. En misschien kunnen die Belgen voor een of andere plus wel een Hollander gebruiken. Maar dat zal de tijd wijzen. Frank, namens het bestuur, Dirk, Steven en mijzelf, maar zeker ook namens iedereen die VO's is vader en specifiek het Swing een warm hart toedraagt, wil ik je ontzettend danken voor je enorme inzet. Je collegialiteit, gewoon de mens die je bent, de vriendschap die we opgebouwd hebben. Het gaat je ontzettend goed. We zien elkaar nog, ook na de zomer nog, maar bij deze wil ik aansluiten bij de mooie spreuk van Jan. Het gaat je goed. Dankjewel.